Goedenavond, het is zaterdag 11 maart en u kijkt naar het Zeeuwse nieuws van vandaag. Het lijkt soms vechten tegen de bierkaai, de stranden schoonhouden. Vandaag werd door tientallen vrijwilligers weer hard gewerkt om het voor elkaar te krijgen. Op allerlei plekken rond de Oosterschelde en de Westerschelde. Zoals hier op het Nollestrand in Vlissingen. Ja, het is toch altijd wel een beetje confronterend hoor. We hadden het er net ook over van... Ja, eigenlijk zo zonde dat veel mensen dat zomaar op het strand laten liggen... en niet meer achter zich omkijken van... oh ja, ik heb afval meegenomen, zal ik het maar opruimen. Er deden zo'n 8 vrijwilligers mee op het Nollestrand. Onder wie een wethouder. Ik maak zelf veel gebruik van het strand, hardlopend of soms op een badlaken. Nou, dan moet ik ook eens een keer iets terug doen. Nou, ik heb het op Facebook gezien en ik vond het een heel goed initiatief. En ik denk, daar moet ik hem eens een keer voor gaan aanmelden. De eerste keer? Het is de allereerste keer dat we meedoen. En laat zien. Nou, we vinden heel veel doppen, valt echt op. Maar ik heb ook wel een paar stukken hele groot plastic gevonden. Dus ik voel me hier zeer nuttig. En de buit, vooral veel doppen van flessen, vistuig, rietjes en piepschuim. Aan de vooravond van de Provinciale Statenverkiezingen blikt commissaris van de Koning Han Polman terug op een woelige periode. Hij werd het gezicht van Zeeland toen de marinierskazerne na vele jaren voorbereiding toch niet doorging. Een moeilijke tijd. Wij voelden op dat moment als Zeeland en ook ik ook persoonlijk dat je met bewindspersonen om tafel zit en dat je afspraken maakt en dat er achter je rug om iets gebeurt waaruit is gebleken dat ze dus niet open en eerlijk zijn. Ik heb toen gezegd, we voelen ons besodemieterd en dat was ook het gevoel. Kijk, uiteindelijk weet je dat je altijd eerst moet nadenken voordat je wat zegt. Dus je vloekt niet, het borrelt van binnen en je denkt altijd na over wat wil ik hier uithalen. Dat is altijd belangrijk in het type werk wat wij doen. Maar voelt u nou ook bijvoorbeeld nu op dit moment een soortgelijke woede en verontwaardiging wat er in Groningen gebeurt? Hè? Hoe die bestuurders zich daar uitspreken. Herkent u zich daar een beetje in? Wat wel overeenkomt is dat je uiteindelijk naast elkaar moet staan om de goede dingen voor de mensen te doen. En dan is het ook een kwestie van hoe zijn we één overheid? Want het vertrouwen wat de mensen in de overheid hebben is ook hoe we onderling met elkaar omgaan. En dat is denk ik wel een rode draad. Ook voor de toekomst, ook voor de komende jaren. Hoe ga je met elkaar om uiteindelijk vanuit het algemeen belang te dienen? Het is precies 450 jaar geleden dat de Geuzen Biervliet bevrijden van de Spanjaarden. En dat wordt dit jaar gevierd tijdens de Geuzenfeesten. En dit jaar is extra speciaal en willen ze natuurlijk dat je als geus verkleed gaat. Mevrouw, vandaar ook deze kledingruilbeurs. Heeft u misschien een setje voor mij? Zeker, zeker. Zelfs voor de allerkleinste is er geuzenkleding. Mag ik eens weer gaan kijken? Wat ben je mooi! En de grote mannen waren eveneens geslaagd. Ja, dat kwam mooi van pas. Ik zat al te kijken op internet om iets te bestellen. Maar ik sta verbaasd hoeveel kleren zij nog hebben hier zo. Tegenwoordig kunnen mensen nog niet veel meer zelf in elkaar naaien. Dus is het hartstikke leuk dat je op deze manier al die kleding kan ruilen, delen, weggeven. Zodat iedereen zichzelf weer leuk kan aankleden voor nieuwe geuzenfeesten. Hoe werkt dat precies, deze ruilbeurs? Je kan dan dus iets halen, maar moet je ook nog iets teruggeven? Dat kan. Als je nog iets in de kast hangen hebt dat niet meer past of niet mooi meer is voor jou, dan mag je dat omruilen. Maar je kan het ook hier gewoon kopen. Ik ben er klaar voor. Op naar de 50ste editie van de Geuzenfeesten op 17 mei. Vanaf die dag 4 dagen feest in Biervliet. Met onder meer veel muziek, een stadsloop en een bierproeverij met speciaal gemaakt geuzenbier. Koploper Kloetingen in de 4e divisie op eigen veld tegen Achillesveen, de nummer 12 van de 4e divisie. Dit is na een klein half uur spelen in de eerste helft. De bal komt bij Ruben de Jager, trekt naar binnen en schiet de bal in de korte hoek binnen. Kloetingen op een 1-0 voorsprong op het eigen Westerlooppark. Kloetingen krijgt daarna nog een grote kans op de 2-0 via Nizar Mekawi. Maar dit is de tegenaanval via Achillesveen en dat is een eigen doelpunt van Kloetingen-verdediger Koen Plank. En dat zorgt voor de 1-1 ruststand. Dat is een tegenvaller. Kloetingen komt goed uit de kleedkamer. Hier is de bal bij Van der Pitten, brengt hem in. En daar is opnieuw Ruben de Jager. Bij de tweede paal zorgt hij, de topscorer, voor opnieuw een doelpunt. Kloetingen op voorsprong. Achillesveen in de aanval via Jens Verschuren. Dit is de beste kans voor de ploeg uit Brabant. Via de hand van Bravard op de paal.
En dan blijft het 2-1 en dan blijft het dus ook nog een wedstrijd. Dit is Jeffrey Dijkstra. Ziet Van de Pitten komen en die schiet de 3-1 op het bord. Dat is na 68 minuten wedstrijd en dan lijkt het duel gespeeld. Maar Kloetingen gaat door. Heeft na de 3-1 geen kind meer Achillesveen. En dan komt de bal hier bij invaller Valentijn van Keulen en dit is een fraaie goal. Hij bepaalt de eindstand op 4-1. Kloetingen blijft koploper met 5 punten voorsprong. Na het slechte weer van de afgelopen dagen konden we even op adem komen vandaag. Dankzij een hoge drukgebied dat via België naar Duitsland trok. En het bleef daardoor droog met een afwisseling van zon en ook stapelwolken. Soms kwam de zon ook best wel even goed tevoorschijn. Maar er waren ook af en toe wat meer hogere wolkenvelden in de lucht. Al met al was het toch een aardige zaterdag bij 7 graden. Vanavond en vannacht krijgen we te maken met een front wat ons gaat passeren. Het zorgt ervoor dat het enige tijd gaat regenen. In het oosten van de provincie, op bijvoorbeeld Tolen en Zuid-Beveland, zou wel wat natte sneeuw kunnen vallen. Want de temperaturen liggen vannacht tussen 1 en 3 graden. Morgen trekt deze neerslag weer weg naar het oosten. Dan blijft het droog in de rest van de dag en dan gaat de zon ook weer geregeld schijnen. En het wordt morgenmiddag ongeveer 10 graden. De wind is daarbij morgen matig tot vrij krachtig en komt uit een westelijke richting. Dan zien we op maandag even een temperatuur van 14 à 15 graden. Maar dat is bepaald niet voorjaarsachtig, want we krijgen een krachtige tot harde zuidwester. En we hebben te maken met regen en in de middag af en toe zon. En dan komt de koudere lucht daarna weer terug. Hebben we op dinsdag te maken met winterse buien. En de maximumtemperaturen komen op dinsdag en woensdag te liggen rond 5 à 6 graden. En tot zover. Op onze site en in de app kunt u natuurlijk altijd nog terecht voor het laatste Zeeuwse nieuws. En later vanavond ben ik al bij u terug met Zeeland de Week met een overzicht van het Zeeuwse nieuws van de afgelopen week.